We zijn hier vandaag omdat wij een label krijgen van School op Safe. Dat is een label wat aangeeft dat de school heel veel aandacht besteedt aan verkeersveiligheid. En elk jaar beginnen ze weer met de nieuwe groepen opnieuw en zorgen dat de kennis bij de leerlingen op peil blijft. Deze is geldig tot 2024. We doen heel veel met verkeer hier op school. Alsjeblieft. Ik vind het ook leuk om verkeer te doen. Maar ik vind het heel goed dat ze daarvoor een diploma krijgen, omdat ze zo goed hun best doen. En omdat hier 90%, 95% veilig is. We zijn hier toch op het buitengebied, waar heel veel gemengd verkeer is. Landbouwvoertuigen, vrachtwagens die over hele smalle wegen moeten. En zo'n dorpje als hier is natuurlijk niet zo heel erg druk, zoals in een grote stad. En ik denk dat het juist daarom heel erg belangrijk is om de kinderen ook te leren van wat hier niet is, kan ergens anders wel zijn. Want wij hebben hier geen stoplichten en geen zebrapaden, maar het is daarom juist, denk ik, belangrijk om dat wel te leren. Ik ben eigenlijk wel trots hè, dat we vanaf vandaag filmpjes beschikbaar hebben op schoolopsafe.nl. Die kunnen leerkrachten kunnen die gebruiken ter ondersteuning van de lessen die ze geven over verkeersveiligheid. Leerlingen hebben er dan ook echt iets aan, zien beelden erbij. En daar zijn we wel een beetje trots op dat dat echt nu in de lucht is. Alsjeblieft. Ik zou ook aan de ouders willen oproepen van leer je kinderen ook als ze een mobieltje hebben om dat niet tijdens het fietsen onder andere te gebruiken. Je kan zo met het ziekenhuis belanden. Echt, dat is heel gevaarlijk.